is de 33e zondag door het jaar. We lezen uit het heilige evangelie van onze Heer Jezus Christus volgens Matthäus. Lof zij u Christus. In die tijd hield Jezus zijn leerlingen deze gelijkenis voor. Een man riep bij zijn vertrek naar het buitenland zijn dienaars bij zich om hun zijn bezit toe te vertrouwen. Aan de een gaf hij 5 talenten, aan de ander 2 en aan een derde 1. Ieder naar zijn bekwaamheid. Daarna vertrok hij. Die de 5 talenten gekregen had, ging er terstond mee werken en verdiende er 5 bij. Zo verdiende ook degene die er 2 gekregen had, er 2 bij. Maar die er 1 had gekregen, ging een gat in de grond graven en het geld van zijn heer verbergen. Een hele tijd later kwam de heer van de dienaars terug en hield afrekening met hen. Die de 5 talenten gekregen had, trad naar voren en bood nog 5 talenten aan met de woorden: Heer, 5 talenten hebt ge mij toevertrouwd. Zie hier, 5 talenten heb ik erbij verdiend. Zijn meester sprak tot hem: uitstekend, goede en trouwe dienaar. Over weinig waart ge trouw, over veel zal ik u aanstellen. Ga binnen in de vreugde van uw Heer. Nu trad hij van de 2 talenten naar voren en zei: Heer, 2 talenten heb je me toevertrouwd. Zie hier, 2 talenten heb ik erbij verdiend. Zijn meester sprak tot hem: uitstekend, goede en trouwe dienaar. Over weinig waart ge trouw, over veel zal ik u aanstellen. Ga binnen in de vreugde van uw Heer. Ten slotte trad ook die van 1 talent naar voren en zei: Heer, ik heb ervaren dat gij een hard mens zijt die oogst waar ge niet zaait en binnenhaalt waar ge niet hebt gestrooid. Daarom was ik bang en ben uw talent in de grond gaan verbergen. Hier hebt u uw eigendom terug. Maar zijn meester gaf hem ten antwoord: slechte en luie knecht. Je wist toch dat ik oogst waar ik niet gezaaid heb en binnenhaal waar ik niet heb gestrooid? Daarom had je mijn geld bij de bankiers moeten uitzetten. Dan zou ik bij mijn komst mijn bezit met rente teruggekregen hebben. Neemt hem dus dat talent af en geeft het aan wie die 10 talenten heeft. Want aan ieder die heeft, zal gegeven worden. Zelfs een overvloed gegeven worden. Maar wie niet heeft, hem zal nog ontnomen worden. Zelfs wat hij heeft. En hij wierp die onnutte knecht buiten in de duisternis. Daar zal geween zijn en tanden geknarst. Woord van de Heer. Wij danken God. Opnieuw die echo als het ware. Hè? Buiten geworpen zal tanden geknarst zijn. Maar dit hele evangelie wringt een beetje bij mij. Hier als het beeld is voor Slivenier, zeggen ze in Maastricht, voor God. Is toch barmhartig en mild. En hier opeens boos en streng wordt hij afgebeeld. Maar wel door die 1 talent heeft gekregen en dat weggestopt heeft in de grond. Allereerst, als wij het nu over talenten hebben, dan denken we altijd meteen aan onze talenten van rekenen, schilderen, creativiteit, taalvaardigheid. Dus aan geestelijke gaven. We denken niet meer zo snel aan die somme geld die het was. En ik heb je weinig gegeven, of weinig aangesteld, veel zul je krijgen. Maar die talenten waren een enorme som met geld, die waar de dienaars toevertrouwd werden. Zo vang dat je misschien bang bent. Maar die 5, die gingen mee werken en haalden er 5 bij. En die ander met 2 ook 2. Maar die 1, trouwens een beetje humor bij, die zegt op de bank, had het dan op de bank gezet. Joden mochten geen rente, die mochten ook onderling geen rente heffen. Dat mochten ze alleen doen naar vreemdelingen toe. Maar goed, dit terzijde. Had het dan op de bank gezet. Maar ik zou zeggen, waarom heeft hij het aangenomen, het talent? Hij heeft het gepakt als hij wist dat het de Heer was, die streng was en wil oogsten waar hij niet gezaaid heeft. Waarom neemt hij het dan aan? Wat is dat toch? En ik zou denken bij ons mensen, we willen wel dingen hebben, maar er niks mee doen. En dat is misschien het punt hier van dat ene talent. Je hebt mogelijkheden gekregen en er niets mee doen. Dat is erger dan er iets mee doen en misschien kwijtraken. Dan kun je misschien op de mildheid en de barmhartigheid van je Heer rekenen. Maar als je iets gekregen hebt en je doet er niks mee, je laat het liggen, is dat niet eeuwig zund?
En geldt dat niet voor ons mens zijn? We zijn mens geworden, we hebben ons leven gekregen. Het zou toch eeuwig zonde zijn als we daar niks mee zouden doen. En niet zouden beginnen met gewoon mens te zijn te midden van mensen. Misschien het allerkostbaarste talent wat we gekregen hebben. En wat daar nog bij komt kijken, dat ons dat mag verrassen. Wat het is om mens te zijn. En dat kan ook een talent zien om te zien hoe veelkleurig en veelvormig het leven is en hoe mensen kunnen zijn. En misschien heb je soms een beetje afstand nodig, 1,5 meter, om die anderen eens echt goed te kunnen kijken, bekijken misschien. Maar dan verwonderd te staan en dankbaar te zijn hoe wij mensen aan elkaar gegeven zijn, om in welke situatie dan ook het beste ervan te maken. Amen.